Alleen is er in Houten eigenlijk maar één man die we er een beetje moeten weg proberen te gaan. En dat is onze lokale kannibaal. Ja, dat is de man die de term geef hem een vinger, dan numper een hand, eigenlijk wel iets te letterlijk numper, zeg maar. Dus ik zou maar hel klappen als ik uit word. Dus in de eerste keer als buurt, dames en heren, je kunt Koen Bopper met de buurt kannibalen voor. Lang gedacht. Ik ben een kannibaal, dus als ze mij een handjes, kreeg ze die nooit meer terug. En als ze nog meer kwijt moest, ik zeg ook immer nog orgaandonors. Maar toch ben ik een verkeerde. Zo ga ik dagelijks naar de kerk, want dan kreeg ik het lichaam van Christus. Nou ja, nee, nog een avondmaal. Maar dat wat niet doet, je hebt geluk, ik beoordeel u niet op een uiterlijk. Want ik weet, echt de schoonheid zit van binnen. Dus dames, maak eens niet druk, ik los een vrouw. Met op zo'n kipfiletjes. Och, let zou ik zelfs uit de geut gegeten. En een shut uit de geut. Nou, het weer wat drank op u, daar wordt een slietersloes op. Daar rookt nou ash woensdag. Dat wordt een figuur. Nou, een slokdarm, dat loopt me op een maag. Zie, de maag loopt me op de dunne darm. De dunne darm, dat loopt me op de dikke darm. En dat geheel, dat loopt me op de lever. En de lever van darm, daar spieden ze gal van. Gal. Gal van de gal en gal. Weer al zaten zich er weer aan drinken. Denk. Nee, Lu, ik heb het niet makkelijk. Kijk. Als zo'n chat vuil drinkt, dan drinkt deze jong vanzelf ook vuil. Dus als de lui zout eten, dan heb ik vanzelf ook zout. Dus als je vet eet, heb ik vanzelf ook vet. Weer kannibalen, we zeggen altijd, de best zo gezond als die eten zich vult. En zo tegen was lopen is dat meestal niet heel gezond. Nee, Lu, dan heb ik het niet makkelijk. De geesten ook eten voor de gezelligheid. Alleen mijn gezelschap zijn nooit meer druk. Gauw een brood met bloemkool worden. Maar die is er kwijt. Nu is het er doof. Goed eten, ook niet te doen als kannibaal. Zo ging ik letztens eten, wie zo'n Michelin sterrenrestaurant. Dan kreeg ze net niks, joh, 3 erwtjes met 1 frietje. Dan vroeg ik me af wie dat Michelin manneke aan die zwembandjes kreeg. Je hebt er gewoon niet van niks. Ik meende trouwens dat ze de sterrentijd kreeg. Gordon bijvoorbeeld. Ja, verken kreeg ze al overal. Nee, dan gaat liever goed eten bij de Chinees. Vrucht is de beester. Meneer, wilt u menu? Ik zeg lekker. Met lumpjes en saté alsjeblieft. Nee, ik heb het echt niet makkelijk. De dokter zegt, ik eet te veel rood vlees. Ik zeg, dat is racistisch, dokter. Ik eet iedereen. Nee, meneer, zegt een dokter. Wit vlees moet je eten. Kalkoen of kip. Ik zeg, dan moet je tegen dat ik Kentucky Fried Chicken. Nee, meneer, je moet op dieet. Alle diëten heb ik goed geprobeerd, hè. Eerste dieet. Kiwi-dieet. Je mag alles eten. Behalve kiwi. Tweede dieet. Weight Watchers. Met calorieën tellen. Begin maar. Wieveel calorieën is een lekker dom blondje? Dat stond niet op calorieëntellen.nl.
hybride dieet. Sonja Bakker. Na 2 dagen koos ik Sonja al opvreten van de honger. Dat wordt pas een scheid aan Sonja-dag. Want ik hou die Sonja Enske bakken. Want heel Holland bakt. En ik ook. Alle diëten uitgeprobeerd, hè. Uiteindelijk bleef één dieet over. Ik word vegetariër. En dan meen ik ook echt geen vlees meer eten. Oké. In het begin nog wel eens een groenteboer. In mijn tijd als vegetariër heb ik ook mijn eerste vrouw ontmoet. Stephanie, een Amerikaanse uit de United States of America. Ik zeg, wat is het nu? De United States of America? Als ze dat al niet snapt, was ze niet de slimste. Geweldig die een scheie tegen haar eigen zoon, meent ze wat het zegt. You son of a bitch! Nee, slim wordt het niet. Maar die zorgt lekker uit nu. Fris, fruitig, met een fluwelen perzig huidje, prachtige meloenen en een heerlijke proe. Van zo'n fruitman kreeg zelfs een vegetariër honger. Maar ik heb me geen gouden. Ik heb natuurlijk wel een schatje geprobeerd. Ik zeg, schatje, mag ik eens aan die teentjes sabbelen? No! Schatje, mag ik dan wel eens aan die perken knabbelen? No, I have coffee! Wie met die trouwde, heb ik ook een groot weerschouten. Familie van mij goed genodig. Schwan familie goed genodig. Grote familie, hè. Amerikaans groot, hè. Ik zeg tegen de Schwan, pap, Jack, watch out, dat ze niet de bladdersluis. Hoi, zegt hij. Ik zeg, je hebt de parachute aan de verkeerde kant. Die Amerikanen, onder het kannibalen voor, zijn dat de plofkippen. We hebben toen een big American barbecue gehouden. Hartstikke gezellig, moet ik zeggen. Tot de familie van mij gehonger kreeg dan toch. Toen hebben we de koude kantje opgewarmd. En opgegeten. En die Tiffany van mij, die koos dat niet hebben, die hoort wel, tja. Daar spier knuip van zorgen. Ik zeg tegen die meidje, ik ben vegetariër, maar voor dich mag je genoeg zonjering. Ik prijt dich op. Toen heb ik die in haar eigen sop gaar laten koken. En toen en daar heeft deze jong zijn eigen vrouw met huid en haar opgevreten. En nu, ik kan u vertellen, het klopt wat ze zeggen, liefde gaat door de maag. Maar ik wil zeggen wat ze wil van die Tiffany. Die wordt wel gezond. Dus die dag heb ik ook heel gezond gegeten. En dat heeft me gewoon een idee gebracht. Vanaf vandaag eet ik altijd gezond. Ik eet alleen nog maar gezond lu. Ik eet lu die gezond eten, veel sporten en niet te veel drinken. Hoor daar zelf niet op te letten. Dus als ik u een tip mag geven, laat ik lekker gewoon het vastelovend. Zonder te schamen. Dan hoef ik niet op te vreten. En dan vieren we weer en de schwanen vastelovend samen. Smakelijk. Ja, dames en heren, dat was Koen. Hij heeft voor de eerste keer zelf een buurt geschreven en hij is er ook zelf met die op de plein komen staan. Koen, hartstikke bedankt.